Ik ben zo verrast, ik ga net een briefje in de bossen. Wat ik zeggen kan is dat ik heel grutsk ben op dat ik er verder woon ga. En ik vertel, ik heb al jaren prijzen gewonnen en het effect ervan op mij is, dat is misschien belangrijk om toch te zeggen, dat het je groen onder de voeten houdt en zelfvertrouwen. En daaruit volgt dat je alle ruimte hebt om te schreeuwen zodat je dat zelfs willen. En dat is heel belangrijk. Er zitten 3 heren in de zaal en die wil ik eigenlijk even bedanken. Dat had ik nooit in bedacht, maar ze binnen er dus dat ook even. En dat had ik te krijgen met erkenning, denk ik. De eerste die ik bedanken wil is mijn oud-leraar Nederlands van de MAVO nog al heel lang in, Tjerk Veenstra. Van hem kreeg ik eigenlijk mijn eerste prijs, dat weer een zien op een opstel. De tweede die ik bedanken wil is Abe de Vries. Die had mij aantruinen om deze bundel te schrijven. Daar hebben we de jaren bij oparbeiden en ik heb een heel soort van hem geleerd. En het derde die ik bedanken wil is mijn vriend Ronald van der Wal. Soms weet ik even net meer waarom als ik al bij Friese poëzie schreeuwen, maar hij kan me dat altijd precies weer vertellen. Dat weer het en nou is het feest, denk ik.